U mag mee naar voren. Eén is genoeg, Jet. Eén is genoeg. Hallo, hoe heet je? Jan. Hij heet Jan. Kom maar, Jan. Jan. Jan, is dat alles Jan of heet je nog meer? Nou, Jan is genoeg. Jan is genoeg. Wat een leuke afgedaan. Jan, wat ben je warm gekleed? Hij op wintersport. Hij vindt een beetje koud. Hij vindt een beetje koud. Nou, Jet, warm die vent eens even op. Jan, oh, dat is wel weer. Waar kom je vandaan, Jan? Uit Delft. Uit Delft? Zo, dat is een eindweg. Een uurtje? Met welk vervoermiddel? Ja, met de trein. Oh, de trein ging die op tijd? Ja, echt wel. Echt, nou, hopelijk gaat die terug ook op tijd. Zo niet, dan heb ik nog wel een bedje vrij voor je, Jan. Even kijken, Jet, wat moet ik met Jan aan? Jat. Jan heet hij, niet Jat, maar Jan. Noem een nummer. Jan, noem een nummer. Noem een nummer. 10. Het nummer is 10. Coco. Het nummer is 10. Pak het even open. Ja. En wat moet ik dat doen? Openmaken. Openmaken? Oh ja, misschien wil jij dat wel doen. Ja. Weet je wat? Pak jij een kaartje eruit? Kun je er goed uittrekken? Je bent er goed in? Kijk, dat gaat vlot. Ja. Ja, wat staat erop? Wat staat erop? 10. Ja. Laat zien, dat geloof ik niet. Laat zien, Jan. Wat goed van jou, Jan. Ah, wat ben je goed. Nou, je mag het meenemen als aandenken, dat helpt. Dankjewel. Oh, oh god, dan moet er naar Magnetta. Die staat nog steeds in trance. Oh, Jan. Ik weet, jullie magnetische velden corresponderen met elkaar. En ik weet ook, als Jet een beetje een wat minder humeur is, dan moet je er gewoon even kietelen. Doe maar. Kijk of het werkt. Werkt het al, Jan? Je hebt er wel de tijd voor, hè? Daar... Oh! Daar! Daar is ze weer. Nou, dat is Jan. Dat heb jij weer voor elkaar gekregen, Jette, hè? Met je paar abnormale gaven. Dankjewel, Jan. Maar je gaat dus niet naar huis, Jan. Dankjewel. Heb je deze spelen? Heb je deze al? Nou, dan krijg je die van ons. Oh! Oh. Hey, dan ga ik de kruis op doen. Dank je wel. Oh, er zit geen kruis op, gelukkig maar. Jan, dank je wel. Wil je Jet ook nog bedanken? Oh, dat wil je wel. Je was een fantastische kandidaat. Jan, is genoeg uit Delft. Oh ja, dat maakt het toch wat mee. Gaat het een beetje? Het gaat niet. Ja, ja, wat wil je ook? 10 jaar showbusiness is niks. Die brand in mijn hoofd. Ga maar even zitten, man. Gaan we even relaxen. Oh. Weet je wat, ik ga even die tapschoenen uitdoen. En dan gewoon... Ga moet ik weer wat vertellen zeker? Dat doe ik nog eentje dan. Nee, niet eentje. Nee, een beetje tot rust komen. Zo. Ja. De klank van accordeons worden gedragen, chansons, de kroegen waren van ons. De nachten waren gekleurd en ieder kwam aan de beurt, maar altijd goed gehumeurd. Het leven was nog een feest, we waren nimmer bevreesd. Het was de Heilige Geest die ons beschermde tegen menselijk leed. Alles was nog discreet, de harmonie compleet. Zo zondags op een terras, net iets te keel zonder jas. Soms leek het net Montparnasse. Daarna op ziekenbezoek met tante Anne op de hoek. Slappe koffie met koek. Je deed het zonder belang, al het leven of rang. En waren we weer zo bang. Maar wij geloofden nog in de romantiek. Al was ze bijna antiek, vroeg melancholie. Jij was mijn hartsvriendin, jij was er altijd voor mij. Jij ware keizerin, jij
parel aan het ei, de liefde aan het ei. Jij was mijn hartsvriendin, jij was er altijd voor mij. Mijn ware keizerin, jij leefde vrij en blij. Mijn parel aan het ei, mijn Amsterdam. Nu wordt de nacht gestierd, in de lucht gegrossierd, illusies bot gevierd. En op zo'n opgefokt feest gaan ze tekeer als een beest. Nou, ik ben al geweest. Er werd gelachen om smart, het bot doorlopend getart. De nacht wordt ijzig en zwart, verdraagt geen grijntje meer de menselijkheid. Ze zijn tot waanzin bereid en hebben Satan verleid. Jij was mijn hartsvriendin, jij was er altijd voor mij. Mijn ware keizerin, jij leefde vrij en blij. Mijn parel aan het zij. Jij was mijn hartsvriendin, nu ben je bijna voorbij. Getergd de keizerin, misschien wel nimmer meer vrij. Mijn parels in het ei, dag Amsterdam. Voor de gedragen chansons, de kroegen waren van ons. Ja, weet het even niet meer. Altijd goed gehuurd. Ja, we waren altijd goed gehuurd. Ja. En ieder kwam uit de buurt. Ja, dat was het. Ja, kwam uit de buurt. Altijd goed gehuurd. Ja. Weer op.
liepen langs een Calypso discotheek. Daar stond een bord, bord Miss Hula van de Leek. Nou, Coco, die was helemaal in haar zas. Ja, want ik herinner me ineens dat ik ooit in het ver verleden in zijn ananas was. Ja. Ik voel een hand iets in de lucht, er hangt een opgewonden sfeer. Ik voel een gaat iets door je heen. Dat gevoel krijg ik steeds meer en meer. En we drinken rum en cola. Cuba Libre, veel te veel. Hoela, la, la. Maar ja, niemand zegt hier op stop. Want de rum is nog langer in dan. En we drinken rum en cola. Genieten wij van de hula-cultuur en rum en cola. Veel te veel hula, la, la, la. Heel stop! Hey, go, go, wat is er gezakt? Nee, ik hou niet van de rum. Lekker dichtbij. Ja. Dat is even dronken waren, hè, meneer. Dat speelden we maar. Oh, leuk gedaan. Ik heb die fles tiende champagne wel in de kleedkamer zien staan. Aangereikt door een trouwe fan. Ben je gek? Wat het is stil. Je schoenen is aan. En dan denk ik, hè, wat vliegt de tijd, toch? Als het gezellig is. Ja. Ja, gezellig was het wel de afgelopen 10 jaar, hè? Nou, absoluut. En als het dan een keertje niet zo gezellig was, omdat ik, of misschien Jet, niet altijd een zorghumeur had, ja, dat kan natuurlijk gebeuren. Januari is ook zo'n hele saaie, grauwe maand. Ja, ja, ja. Dan ga ik Jet weer eens lekker kietelen. Op gedaan. Je kietelt gewoon mij. Mag ook. Ja, zo, nog meer, meer. Hey, ja. Zeg, kietel mij eens even bij. Kietel, kietel mij. Ik sta al jaren aan de lijn. Kietel, kietel mij. Want dat is mijn grootste wens. Kietel, kietel mij. Ik ben een heel gek mens. Dag, Jet. Is het wat? Zeg, kietel mij eens voor de graaf. Kietel, kietel mij. Want ik ben ontzettend knap. Kietel, kietel mij. Kietel mij is dat een kroeg. Kietel, kietel mij. Ik heb er een hele hoop gevoel. Ik was nooit de mooiste. Nee, nee. Altijd een buitenbeentje. Ja, ja. Want ik kon proberen steeds te verkeren. Ik bleef een lelijk eentje. Oh, oh. Al vroeger bij de dansles. Ja, ja. Was het altijd een drama. Oh, oh. Niemand kwam me dansen. Ja, die deed me chansen. Stond ik daar in gala. Nee, ik ben geen Madonna. Nee, nee. Ik ben altijd maar Coco. Ja, ja. Als ze eens konden gissen wat ze zouden missen. Een vrouw van zeer hoog niveau. Want als je mij ziet zitten en er doorheen kunt kijken. Want ik ben haast de dunste. Dan schenk ik nu altijd het gunste. Want ik weet van geen wijken. Op de tweede rij. Kietel, kietel mij. Zeg, kietel mij eens aan het oor. Kietel mij. Want daar kom ik voor. Zeg, kietel mij eens aan mijn kind. Kietel, kietel mij. Want ja, dan krijg ik heel veel zin. Kietel mij. Zeg, kietel mij eens aan mijn nek. Wij doen eens even lekker gek.
been. Dat kind van mij. En aan mijn rechter kleine teen. Zijn kind van mij is aan de buik. Zie je, maar niet aan mijn bruik. Zijn kind van mij is in mijn neus. Dat kind van mij. Mijn kind van mij. Mijn kind van mij is aan mijn kuis. Mijn kind van mij. Mijn liedje is nu uit. Nou, nu wou ik eens eigenlijk zeggen dat gezelligheid het vliegt voorbij. Ja, de tijd gaat weer snel. Ja, daarom, want het is toch laat is het alweer. Het is tijd om naar Hoofddorp te gaan, Jet. Naar Hoofddorp, ja, met de laatste trein. Ja, daarom. De boterkaas en vis, wat was het ook alweer? Boterkaas en eieren. Oh, ja. Nou, maar we willen u eerst natuurlijk even bedanken. Want dat is natuurlijk een geweldig publiek. Ja, die hebben dit jaar nog niet gehad. Nee, daarom. Zo'n heerlijk publiek hebben we nog niet gehad. Zal ik beginnen? En dan, ja, goed idee. Ja? Wij zijn iets bijzonders, nee eigenlijk zijn wij heel gewoon. Geen pluimen, geen vieren en vaak zijn we niet zo op toon. Maar als wij hier staan in het felgele licht en uw blije gezichten zijn op ons gericht, nou dan weet ik waarom. Iedere zondag weer kom, dus daarom dank u lieve mensen om hier te komen, samen met ons weg te dromen. U bent heel bijzonder en zeker u dank het niet. Nou doe je het weer, zonder u is het de moeite niet meer, dus we zien u vast wel weer. Morgen staan wij in het buurthuis van Almelo-Zuis. Ja, stel je voor. Een Tukkers familie, zo'n hart met zo'n treurige bruid. En dan zie je die koppen en dan denk je, ach nee. Zijn echt wel toe aan wat holladier, maar ja, dat doen wij dan niet. Nee, nee, dan zingen wij ons treurigste lied. Dus daarom dank u lieve mensen om hier te komen, samen met u weg te dromen. U bent heel bijzonder. Zonder u is het de moeite niet meer. Dus daarom dank u lieve mensen. Misschien door het vast wel weer. Wij zijn zo dankbaar dat wij hier voor u mogen staan. Met minstens net zoveel succes als in de Olympia, de Stopra, Winstonia. Dank u lieve mensen om hier te komen, samen met ons net te dromen. U bent heel bijzonder en zeker u daar de meer. Nee, nou niet meer. Zonder u is het de moeite.
fantastisch publiek. Nou, daar hebben we u al bedankt, maar we hebben nog meer mensen vanavond om te bedanken. Om allereerst onze mensen achter de knoppen. Beneden zit Mathieu en boven zit Manuel en Topie of Jan Pielo. Aan de kassa zit Zaza Niba en Carla Pomieste. Achter de bar zit ook iemand. Hallo. De dame achter de toiletten, niet te vergeten. En natuurlijk mijn trouwe vriendin en metgezel in lief en leed al 10 jaar lang, de Queen of Ultra Light Entertainment. Jetler! En we hebben even gezegd, de koningin van de Kolder en Utrecht heeft Tineke Schouten, maar wij hebben Coco Coquette! En zo zijn we al 10 jaar, lieve mensen, vriendinnen voor het leven. Ja. Weet je nog? Oh. Het was een jaar of 10 geleden. Zo lang al? Ja, ik zag haar bij de bakker staan en ik dacht, nou, spreek even aan. Ja, ik zag het zo, die vrouw had veel gestreden. Ik bestelde een extra slagroomsoes, een suikerbrood en 2 tomboes. En ik zeg vroeg, vrouwtje, heb jij misschien een hapje mee? Dat vind ik een leuk idee. Oh. Maar dan niet één. Nee, dan wil ik er meteen 2. Oh, dat was niet de bedoeling. Ik kan wel wat. Maar ja, toch werden wij vriendinnen voor het leven. Jij veel te slank en ik iets te dik. Vriendinnen voor het leven. Tot de laatste snik, tot het er wel op enigheid, maar het duurt gewoon maar even. Ondanks alles komt vriendinnen voor het leven. Dan kan ik bij jou in de zaak werken. Ja, oh leuk is dat. Met zeevrouw. Oh. Je vroeg aan mij. Zeg vrouwtje, hou jij van mooie kleren? Nou, dat zie je toch. Jij gaf mij toen een wereldbaan. Ik was zo blij. Ik liet het raam. Ik weet het nog, zo'n... En ik hoefde niet eens te solliciteren. Zo'n melkertbaan was dat. Ja, vooraf ging ik aan een rek. Ik vouwde een slipje, echt te gek. Jij gaf mij die mooie kans. En ik had zelf, tenminste dat dacht ik, ja. Een beetje chance. Oh ja, van wie? Van jou toch? Van mij? Ach, ben je ja. Normaal? Voor het leven, slank en ik iets te dik. Vriendinnen voor het leven, vriendinnen tot de laatste stik. Mannen te wennen, leuk en lief, maar het duurt altijd maar even. Dus mannen, nee, wij zijn vriendinnen voor het leven. Vriendinnen voor het leven, ik wil te slank en jij bent. Dus ik zoek eigenlijk nog een aantal potige heren. Nou, er zitten er best veel in de zaal. Die ons straks even willen helpen met het opruimen van de stoelen. Dan gaan we nog even fijn lekker dansen. En anders, wel thuis en tot ziens. Bedankt!